Het is overleven in deze jungle van beton. Verlaten loop ik over straten, slapend op karton. In mijn zak geen geld meer, mentaal ben ik ook blut. Meegevoerd langs de rafelrand richting de afvoerput. Ik heb geen huis, geen woning, alleen de kamer maar hierboven. Die vol zit met gedachten die in rare dingen gaan geloven. En alles gaat voorbij, en alles raak je kwijt. Echter één ding dat slijt nooit, en dat is de eenzaamheid. Regen dat komt binnen door alle kieren van mijn bestaan. Alle hoop die hier ooit zat, die is met man en muis vergaan. Vervlogen dromen vliegen linea recta uit het raam. En angstaanjagende gedachtes, die komen en die gaan met scheve ogen. Wordt vol argwaan op mij neergekeken, maar ving ik slechts een ogenblik. Hun blik, nou dan wordt die ontweken. Weggestuurd, weggehoond, weggestopt, weggewerkt. Mensen willen mij vergeten of ik word niet opgemerkt. Verstopt in de schaduw, dralend door de tijd. Loop ik verstoten over straten, maar de weg die ben ik kwijt. Starend naar de hemel, sterren en de maan. Iemand hier op aarde, die weet van mijn bestaan. Moonlight Motel. Een muzikale, hallucinerende theatertrip vol met humor over het leven op straat. Zie ik je daar? Starend naar de hemel, sterren en de maan. Is er iemand hier op aarde, die weet van mijn bestaan?